Merhaba oksijenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü atölyenin sahibi Mario Slidering. Kendisini de az sonra göreceğiz ve şu anda çalışırken görüyoruz. Ja, hallo Mario. Hallo Dirk. Ja Mario, ik ken jouw werk natuurlijk al veel langer. Ja, je hebt wel veel van die grijze tinten in je werk, maar gaandeweg is er ook wat meer kleur gekomen. Kun jij mij iets vertellen over die transformatie? Ik gebruik nog steeds heel weinig kleuren. Ik heb wel een paar schilderijen waar kleur in zit, maar het liefst werk ik nog met zo weinig kleur. Mario, ik weet dat je nu minder kleur gebruikt, maar zo af en toe komt er toch kleur er doorheen. Wat betekent kleur voor jou? Kleur geeft ook blijheid. En ik vind zoals de wereld er momenteel uitziet, en dat is wel al 10 jaar. Je hebt de natuur die moeite heeft. Mensen hebben het momenteel heel erg moeilijk. Vandaar dat ik niet zo heel veel kleur gebruik. Ik gebruik het wel, maar minimaal. Ik gebruik ook. Ik maak gaten in mijn kunstwerk. Ik naai op mijn werk. Maar heel vaak is het dan rood draad. Rood staat voor mij dan ook voor een kruis. Het is vaak een uitbeelding van een kruis. Hey, heb ik dat goed gehoord? Je naait in je werken? Ja. Heeft dat een bepaalde reden? Of? Ja, dan maak je een soort wond. Dat heeft ermee te maken. Alle mensen hebben wel iets vreselijks meegemaakt. Ik heb dan een kind verloren, maar scheidingen zijn scheringen, inslag momenteel. Ik zie gewoon veel verdriet om me heen. En ook de natuur heeft het gewoon heel erg moeilijk. Er is veel te veel uitstoot. Dus, ja. En dat probeer je dan vast te leggen? Ja, en dat is mijn inspiratie. Ja. En je werkt natuurlijk abstract. Kun je ons een aantal voorbeelden laten zien? Ja? Dit is heel minimalistisch aan kleur, maar wel heel erg relief. Als je goed kijkt zit hier ook nog een soort kruis. Dalen. En hier heb ik zelfs een draad uit laten hangen. Het leven gaat zoals het gaat en je moet het ook nemen zoals het gaat. Anders kom je nog meer in de problemen. Bij dit werk heb ik acrylmapjes opgeplakt. Ook een donker zwaar schilderij. Is dat een wat oudere werk? Hè? Nee, deze twee zijn nieuw. Oké. Want je gebruikt dan opeens primaire kleuren. Ja. Heeft dat een bepaalde betekenis dat je primaire kleuren in je werk gebruikt? Nee, ja, het is wel heel vaak gemengde kleuren. Deze is verkocht. Ja. Prachtig. Het zegt genoeg, denk ik. Ja. Ik geef mijn werk verder ook nooit geen titels. Ik geef het een naam van het jaar en dan Wounded Landscapes en een nummer. Ik ga dat niet allemaal invullen voor mensen. Als ze mijn website bekijken, mijn inleiding, dan kunnen ze lezen wat ik bedoel. En dan hoeft er verder geen naam bij. Ja. Ik heb wel een paar schilderijen waar kleur in zit, maar het liefst werk ik nog met zo weinig kleur. Ik ben bezig met Wounded Landscapes en daar bedoel ik grote geheel. Wounded Landscapes is een naam, maar daar bedoel ik meer de verwonding van de aarde, van de wereld, maar ook de natuur natuurlijk, maar ook het leed wat mensen overkomt. Wounded Landscape, dus verwonde mensen, daar bedoel ik daar ook mee, maar ik verstop het in het woord Wounded Landscapes. Mario, wat is eigenlijk kunst of kunstenaar zijn voor jou? Kunst is iets neerzetten waar mensen over moeten nadenken. Van wat bedoelt ze nu? Waar is ze mee bezig?
Ik denk dat de meeste kunstenaars gestoord zijn. Een beetje gestoord zijn. En dan moet je denk ik ook wel zijn om iets op doek te zetten of iets te kunnen maken. Met een gedachtegang daarachter. En ik heb wel heel veel boeken gelezen van kunstenaars. En ze hebben allemaal toch wel iets heel ernstigs meegemaakt of iets ergs. En dat kunnen ze op papier zetten. En ja, dan vind ik het wel kunst. Dus kunst is dat wat je ervaren hebt, of het nou Of heel ervaart. zwaarmoedig is of ervaart, Om om het in de wereld te zetten. Ja. Ja. Dat mensen daar dan over kunnen nadenken. En de mooie dingen in het leven gaan meestal wel vanzelf. Daar geniet men wel van. Maar de nare dingen die mensen meemaken, ja, dat is moeilijk om op te lossen. En dat kunnen kunstenaars op deze manier laten zien. Dit is een kleed, dat heb ik gemaakt in 2012, denk ik. En dat is gemaakt van inseminatiebuisjes. En er zitten er 13 op een rij en de naam van de stier staat erop. En dat was dus ook afval van mijn neefje en daar heb ik dit van gemaakt. Het is een kleed geweven. Prachtig. Ja. Dit is dus heel kleurrijk. Ja. Inderdaad. Gaat hem helemaal vol. Ja. Bij het raam zie ik sculpturen van glas. Wat kun je daar ons over vertellen, Mario? Dit glas, wij zijn Francofielen en we gaan altijd naar Frankrijk op vakantie. En op dat strand lagen allemaal steentjes. Of van glas, stukken glas. En die ben ik in de loop der jaren gewoon allemaal gaan verzamelen. Maar ja, wat moet ik dan met dat glas? En toen ben ik daar min of meer bouwwerkjes van gaan maken. En ik heb het allemaal zelf gevonden op het strand. En het is van jaren glas. Momenteel is er bijna geen glas meer op het strand, maar jaren geleden heel veel. Dus een stukje Frankrijk hebben we daar. Ja. En heb je een bepaalde jaartal dat je dat verzamelde of door de jaren heen? Door de jaren heen. Okay. Ongeveer van 10 jaar is dit. Ja. Maar het is helemaal massief, is ook logisch. Zo. Ja. Maar ja, als wij dan een overgang maken, want ik weet dat je ook sieraden maakt, Ja. hè, dan herken ik de structuur van dat glas eigenlijk in die sieraden. De ketting in jouw hand, hè, kun je ons uitleggen hoe je dat maakt en wat voor materiaal het is? Dit is allemaal acrylverf. Die knip ik er tegenwoordig van af. Oh. En dan krijg ik allemaal van deze snippertjes op vislijn geplakt. Dus eigenlijk ben je ook duurzaam bezig. Ja. Dus je gebruikt eigenlijk restafval Ja. als kunstwerk. Ja, klopt. En toen ik fotografie deed op de kunstacademie, de kunstacademie verstuurde altijd een kerstkaarten naar hun Relaties? ja, relaties. En dat moest een afbeelding zijn van een oud schilderij. En daar moesten wij allemaal in figureren. Oh ja. En dit is een schilderij van Botticelli. En die is toen verstuurd naar hun relaties. En dat ben Ja. ik. En Grietje Oh, Bouwman. ja. Kijk, en die poppetjes die zijn erbij gezet. En hier zit En- dingen nog. En Conchita zie ik ook nog. Conchita en hij. En ken hij, ik niet. die twee zijn geloof ik nog getrouwd. En dit was mijn afstudeerexpositie. En hier waren de kleuren echt, Minimaal. ja. Want jouw werk is ook een beetje, kan ik dat zo zeggen, minimalistisch? Of? Ja, best wel. Ja, met deze foto heb ik ons een prijs gewonnen. Ik zal hem er even afhalen. Dat was voor Nationaal Comité 4-5 mei. En het thema was vrijheid.
En dit is het hoofd van mijn zoon. En ik had een rood puntje op de lip gezet en een zwart puntje. En dit is een ontnieter. En dan had ik het nietje een beetje losgetrokken. Met andere woorden, nou, het nietje is eruit, je mag nu praten. Okay. Thema vrijheid. Ja, prachtig. Ja, dat was in 2005 is dat geweest. Zo. Ja. Ja. Ja, waar haal jij jouw inspiratie vandaan? Mijn inspiratiebron van vroegere kunstenaars is ook Anselm Kiefer. Hij is ook een heel minimalistische kunstenaar. Hij heeft veel over de oorlog geschilderd. Hier heeft hij haar. Er zit ook bijna geen kleur in. En mensen willen dan kleur om dat boven de bank te hebben. Maar ik wil dus absoluut geen kunst maken boven de bank. Ja, precies. Ja, Fontana is ook een van mijn lievelingsschilders. Hij heeft heel veel gesneden en schetsen van hem. Dit is een beeld. Hij heeft gaandeze werk gemaakt, ook met de bedoeling van wat zit erachter? Wat zit erachter? Een gat. Dat wat je ziet is niet altijd realiteit. En dat vond ik heel interessant. Ja. Ik weet wel, van Montana heb je... Ja, precies, dat wilde ik zeggen, dat hij met de mes in ging snijden. En dit is het dan. En dan hoor je mensen zeggen van... ja, maar dat kan mijn kleinkind ook, kan mijn dochtertje ook. Ja, nee, hij heeft het bedacht en hij heeft daar een reden bij. Voor zijn tijd was dat revolutionair dus. Ja. Ja, prachtig. Ja, prachtig. Ja. Mario'nun tabloları genelde rölyef tablolardır. Rölyef Fransızca bir kelimedir. Yüzeyde yükseltme şeklinde yapılan sanatsal çalışmalara verilen genel bir isimdir. Kısaca kabartma da denilmektedir. Dit werk, hier zitten al heel veel lagen onder. En dan begin ik pas met te schilderen. Oh, dus je gaat eerst zeg maar op wit doek, ben je bezig met materiaal zeg maar, om er overheen iets te doen. Want werk je ook met je handen? Ja, ook. Okay. Ja. Alles. Ja. Dus eigenlijk ook fysiek ben je zo bezig met het materiaal en vervolgens ga je vormgeven met kleur, hè, wat ik dan hier zie. Maar hier zit heel vaak iets van afval onder. Ja. Verfstukjes die ik van potten bewaar, wat opgedroogd is, dat komt hier meestal onder. Ja. En het is gewoon gemengde media, maar je gebruikt als verf je acryl. Ja. Dus geen olieverf. En het is dus ook de gelaagdheid van het leven, van de natuur, van de wereld.